Meel, warm bitterbal, is het een grap? Nee. Dat is echt. Ze zijn heel lekker, echt waar. Hey, ik zag geen springganen eten. Ja? Wat vond je ervan? Ik heb eigenlijk alleen nog maar een meelwormbitterbal gehad. En ik vind eigenlijk dat dat best wel... Het is krekelmeel met meelwormen. Ja, met een beetje mosterd. Het smaakt echt prima. Ja. Maar mensen denken altijd dat het zo vies is. Ik denk dat het meer om het idee gaat. Ja, ik kijk er ook even naar, hoor, daar. Maar ik denk dat het meer om het idee gaat dat je denkt van dat je een krekel of een springhaan in je mond stopt. Terwijl als je er volgens mij gewoon een beetje peper en zout overheen gooit, dan is het hartstikke lekker. Nou, zometeen nog even een springhaantje nemen dan? Nou ja, ik heb wel, er moet nog worden geluncht, dus ik denk het wel, ja. Expeditie Eiland, Expeditie Eiland. Expeditie Eiland gaat over drie gezinnen die op zoek gaan naar het geluk, een groot geldbedrag kunnen winnen. Het gaat eigenlijk voornamelijk over waar ligt de grens? Waar ligt de grens tussen en wat doen mensen eigenlijk voor... om op televisie te komen en hoe verleggen ze hun grenzen. En dat mensen gewoon steeds meer bereid zijn om dingen te doen waarvan je denkt, is dat nodig? Of is dat, gaan we dan ooit een kind verloten op televisie live? Weet je? Je weet het niet. Is de musical een beetje een knipoog naar alle bestaande reality tv programma's als Temptation Island en Expeditie Robinson? Ik denk dat het zeker wel een knipoog heeft. Maar ook weer niet heel erg. Het is gewoon echt drie gezinnen die geld kunnen winnen op een eiland. En daar gebeurt van alles. Heb jij zelf ervaring in Expeditie Robinson? En nu snap ik dat het een musical is, dat het niet allemaal echt is. Maar kan je toch wat ervaringen die je bij Expeditie Robinson hebt meegemaakt, meenemen in jouw rol? Ik heb zoveel honger gehad daar. Echt op dag drie zat ik al te dromen over een broodje dunne kebab en een pita gyros met tzatziki. En dus misschien dat dat nog wel iets meer... Het is natuurlijk al gewoon een programma wat we doen. Dat zou er misschien nog wel iets meer in mogen. Maar die ervaring wil ik zeker meenemen. Die honger, dat vond ik vreselijk. Maar op zo'n echt eiland zou je me nooit vinden. Nee. Heb je hem dan nooit meegedaan? Dat heeft denk ik een reden. Nou, ten eerste zo lang weg van de kinderen. Dat lukt me niet. En dat is helemaal niks voor mij. Nee. Ben je ooit gevraagd eigenlijk? En heb je het ook geweigerd toen? Nee, ik denk dat het algemeen bekend is dat ik dat niet snel zou doen. Denk ik, ja.